Welkom bij het programma Gewest Friesland. We letten in dat programma alle weken zien reportages die er zitten in het programma van gewest tot gewest. En dat weer van de nationale televisie. Maar ze waren makkelijk toch mensen die in de regio zitten. En een van die mensen is Johan van der Zee. Maar je hebt wel al je afspraken, Johan, mij, elkaar op die redactie. Want op een gegeven moment zo je dat, dan gaat het net meer ergens het onderwerp oer, maar dan gaat het oer een bepaalde titel. Dan moesten alle onderwerpen een bepaalde titel hebben. Laarzen op de lange pijp en weet ik wat. Ja, Ja, als je de laarzen op de lange pijp hier gewoon de titel van het boek. Ja, maar overal zie je een titel bij. Ja. Wij joegen alle programma's een naam. Ja. En toen dacht ik zie het naar dit zien wat de meesten aan het showen. En dat heette Friesland Kleurrijk. Kleurrijk Friesland. Ja, Kleurrijk Friesland, ja. Ja, zij hier de actie. Ja, maar dan denk ik van, nou ja, dat wie van de asielzoekers die dan binnenkomen en wat kan je ervan doen? Nou, dat weet net heel wel. Toomba, het Centrum voor Ontwikkelingssamenwerking, die woer bezietje om mensen uit andere culturen wat meer bij de Friese bevolking te brengen. Ja. En daar gingen ze een actie en die nemen zij Kleurrijk Friesland. Ja. Dus ze gingen met donsers, Afrikaanse donsers, gingen ze naar Balk, maar ze kwamen ook in een asielzoekerscentra. Dus de hele de titel eromheen, wie Kleurrijk Friesland. En wij maken in dezelfde periode ook reportages over asielzoekerscentra. Kaap Friesland hebben we een hele mooie moording gehad met asielzoekers. Okay. Maar wij gaan naar 1996, Kleurrijk Friesland. Bij de komst van asielzoekers hierheen komt het redderbrood ik naar Friesland aan. En wij willen graag de verhalen van mensen die van vier komen, willen weer jaren laten. Waarom ze hier naartoe komen en ik een mooie kant wil graag zien laten. En daarom hebben we deze prijsvraag georganiseerd. Ja, onder andere. We hebben kunstenaars in Friesland uitgenodigd om de kleurige kant zien te laten van het feit dat mensen hier binnen. En dat het trein van de kunstenaars daarop reageert en ze een aantal hebben een paar prachtige platen maken. De Pan-African Culture Group treedt hier op in Balk. Voor de maatschappij tot het nut van het algemeen. Anything that you do in this country without the support of Dutch people, without the interest of Dutch people, as a foreigner, you are bound not to succeed. And in this case, I would say yes, we had very positive support from Dutch people. De Pan-African Culture Group laat Nederlanders ook kennismaken met Afrikaans eten. If you look at how we started and where we are now, there has been a lot of improvement. And I think there is more improvement to come. Now we have a lot of contacts with development cooperation organizations, that is ontwikkelingssamenwerking groepen, wereldwinkels, vluchtelingen-organisatie, and a lot of organizations and individuals. So we play almost all over the country. Op dit moment komen er nog 3 grote asielzoekerscentra bij in de provincie Friesland. Daar kunnen 1500 mensen terecht. In Dokkum, Drachten en Heerenveen. Hier in Heerenveen zullen over een paar maanden een kleine 600 asielzoekers wonen.
Heilige Turitag, ant shinir kabune. Heilige Turitag, aterir ziternak, eratzir terir arak. Artur Evadjan uit Armenië woont in het asielzoekerscentrum van Langwier. Hij is uitgeprocedeerd, zoals dat heet, mag niet in Nederland blijven. Ik wil niet gaan terug, omdat als ik ga terug, ik moet naar gevangenis zitten, omdat ik wil niet oorlog, ik wil niet vechten, ik wil niet doden mensen. Ik wil niet, ik kan niet. U bent dienstweigeraar. Ja. Maar ik moet gaan naar oorlog. Als ik niet ga naar oorlog, ik moet naar gevangenis zitten. Gevangenis straks met 2 kinderen in Bouten. Ik weet niet wat gebeurt, maar kan niet terug. Ik weet niet wat denkt. Jullie kunnen ook helemaal niks doen. Nee. Ik ben met Artur en Suzanne meegeweest naar de rechtbank. En in Nederland wordt Armenië bekeken als een veilig land. En dat ze dus Artur 5 tot 12 jaar gevangenisstraf hiervoor kan krijgen. Dat werd erkend door de rechtbank. En de rechter die zei ook, ja, dat is zo. Maar dat heeft te maken met de wetten in dat land. En dat is geen reden om asiel te verlenen. Ieder mens is medemens. Samen, maar ook kanen, mensen zoals jij. Angsten, gevoelens, geluk en verdriet. Geef ze een kans en veroordeel ze niet. Donker, geel, gekleurd of zwart, laat het verschil verdwijnen. Alle schijnen, mensen zoals jij. Het is een druppel op de gloeiende plaat. Er komen wel meer van dat soort activiteiten. Maar gelukkig zijn er meer organisaties in Friesland die dit soort werk doen. En dus er zijn meer druppels op de gloeiende plaat. En samen maakt ze uzelf sterk en samen wordt het sterker. Maar is het genoeg? Ik hoop dat het werk van u, maar ook van alle organisaties erbij draagt dat het racisme net de kop opsteekt in Friesland. The lady on the extreme flank of me is from Ethiopia. I wish she mentions her name. Yeah, please could you come around here and mention your name to the people? Please, do it for the people. Well. My name is Lily Atable. Ik kom uit Ghana, Western Region. En ik ben hier voor bijna 6 jaar. Bedankt voor kijken. Not all people are willing to have contacts, just like anywhere in the world. But the most people are interested in what we are doing. And we are also interested in them. So it continues to grow. Show je een man met een piep in het moele doemsje en dan denk ik van dat we eigenlijk alleen maar zo volle mogelijk muziekje, mijlkoor gezellig verder te komen. Ja, zakjes te tekst Ja. Ja, zo die Afrikaan die douchen daar en mensen die in elk geval dat ze enthousiast zijn en dus ik
maar de piep in de moelen meedoen. Ja, nou, wie goed werk van Toomba in elk geval en die had dat ik nog trozetten ont nota. We gaan naar iets wat in Friesland al jaren en jaren bestaat. Deze reportage komt uit 1969. Dat is van de drafcentrum Wolvega. Ja. Hoe belangrijk is dat daar? Nou, dat weer. Het oude drafcentrum, hè. Het is nu op een hele hoop plek. Maar dat weer daar een van de grote dingen van Wolvega. En ik had me de eigen uitzoen onder de gok, dat wist ik helemaal niet. Dat er zo'n soort geld omging. En er kwamen drom mensen overal bij, kwamen naar Wolvega om te gokken. En ja, daar roemde ik wat hinders om. Maar ik had het idee dat het daar eigenlijk helemaal net om ging. Nee, hier heb beeld. Ja. En die man daarachter, ja, jaren zetten wij Wolvega op een kaart. Ja. Burgemeester Boelens, Grutsk en... Lutz en Boelens, ja. Nou, we zien in die reportage in de 1969 van het drafcentrum Wolvega. Klaarmaken. Zet u plaatsen 1, 2, 3, 8. Meneer Timmerman, u heeft hier een prachtige accommodatie in Wolvega. Is dat altijd zo geweest? Nee, meneer Van der Zee, dat was vroeger heel anders. Deze vereniging is bijvoorbeeld opgericht al in 1914. En dan hadden wij maar 1 koers en dat was altijd op kermisvrijdag in september. En toen later is dit sportpark helemaal veranderd en helemaal opgeknapt. En toen ben wij in de gelegenheid gesteld, ook door de gemeente en ook door de drafsport mee, om een nieuwe centelbaan aan te leggen. En toen zijn er meer koersen gekomen. Stalhof, dicht bij het wedstrijdterrein. De paden die hier verzorgd worden, zijn er ook door de week te vinden. Dan worden ze op de zetelbaan getraind. Er is trouwens nog een aparte trainingsbaan ook in Wolvega. De meeste paarden die aan de wedstrijden deelnemen, komen van buiten Wolvega. Die worden op een apart terrein voor de wedstrijd gereed gemaakt. Dat draai je door in de kant aan. Ja, zwaar maar door, jongen. Door Peters. Op uw plaatsen 1, 2, 3, 8. Dit hele sportpark waar wij op het ogenblik op staan, het sportpark Lindeoord, is eigendom van de gemeente West-Stellingwerf. En een van de belangrijkste gebruikers van dit sportveld is wel de harddraverij- en renvereniging. En waarom wij zo'n bijzondere belangstelling onder andere voor die harddraverij- en renvereniging hebben, dat is omdat hier van ouds al een sportcentrum, een paardensportcentrum in Wolvega was. En met name na de oorlog is dit geweldig uitgebouwd. En we hebben dan ook alle medewerking gegeven aan deze harddraverij- en renvereniging om de accommodaties op dit sportveld, sportpark Lindenoord, om dat te verbeteren. Wij doen dat omdat daarmee bijzonder veel aandacht aan de plaats Wolvega geschonken wordt. De sporthal in Wolvega, de eerste die in Friesland gebouwd werd, is er ook dankzij de drafsport gekomen. Tijdens de koerses wordt die hal namelijk gebruikt als kantine en zijn er de totoloketten gevestigd. Dat is voor het exploiteren van een sporthal erg plezierig, vooral als men bedenkt dat de drafsportvereniging financieel goed draait. Er komen 2500 mensen per wedstrijd en de toto-omzet is 125.000 gulden per keer. Uitgeschakeld nummer 2, Diabolus, onregelmatig en galop.
De Toto neemt een belangrijke plaats in bij de koersers. Het is steeds weer controleren, nieuwe tickets kopen of proberen de oude terug te vinden. Ja, dat groeit nog steeds verder, want we zijn van plan om een nieuwe tribune te maken. En dat is daar vanaf de rechterstoel. En dan gaat die helemaal voor het publiek langs. En dan wordt hij aangesloten op die tribune. En dat is een overdekte tribune waar je achter glas kunt kijken naar de drafsport. Ja, en daar komen ook loketten in voor de Toto. En daar komen allerhande nieuwe accommodaties bij. Overal is aan gedacht hier. Ja. En we kunnen dit nou wel in dit verband zeggen. Dat Wolva eigenlijk hier in het noorden, wat dat dan gaat, de toonaangevende vereniging is. Want die heeft de mooiste accommodatie van het noorden, zowel niet van het hele land. Daar wou ik nog wel graag even bij vertellen. Want dat is natuurlijk voor ons, voor een plattelanddorp is hier in Wolva nou van groot belang. Wolvergeet. Nou, Lindenoord is letterkamp. Ja. Het gedijt nou wel een beetje, maar het is net meer echt. Het is nog wel een enige, volgens mij, in Nederland. Het gaat wat weer om. Ja. Je ziet het in Jouren, dan zie je het bij de koersen van de Jouwster merken. Ja, die ben er nog. Maar dan zie je het in de bosjes te gokken. Zeg maar. Ja. De gokken is wat minder intensief, denk ik, want dit is geen hield meer. Dat is, Nee, dat zoek in. Daar haast nou in het nieuwe centrum, daar was West. Nou, daar haast nog wel van die plakken dest. Van die latieschepen. Nee, dat ken nog altijd wel. Ja, maar het hullen draven van hinders besteedt bij het gokken natuurlijk. Want dat er niet meer is, dan komt er geen hield meer. Nee, maar duindicht en zo, dat besteedt toch al niet meer? Nee, besteedt al niet meer. Nee. Dus ze maken dan wel weer om hinders draven te zien. Ja, dat is hier wat letter begonnen, dus daar had ik wat letter op in Friesland. Dat is krekkers alles. Zeg maar alles, ja. We gaan naar Zwaard, want dat hier op een gegeven moment een idee. En dan praten we nu in 96 om, krijgen we bij de witte fiets, om maar een paar dwarpsauto's te hebben. Ja. Want dat hij op het platteland nodig. Ze wijst even naar de reportages in 96. In Zwaard komt geen bus of trein. Er wonen 600 mensen en iedereen is er aangewezen op zijn eigen vervoer. Alle van der Veen wil dat veranderen. Het is een plan om met elkaar, zeg maar met een aantal dorpsbewoners, samen een tweede auto aan te schaffen. En hoe wilt u dat doen? Nou, het plan is, het is eigenlijk begonnen al zeg maar, met een stukje in de dorpskrant van... Hey, voelen jullie daar wat voor? En ja, hoe dat plan geconcretiseerd moet worden, dat kan op verschillende manieren. Het plan is geïnspireerd door het auto-op-afroep-project van de ANWB, waarbij je voor een aantal dagen per jaar een abonnement op een auto kunt nemen. In deze omgeving is de fileproblematiek en de parkeerproblematiek niet zo groot als in andere delen van Nederland. Maar het is zeker zo dat in Nederland we met z'n allen best goed kunnen nadenken over automobiliteit. Het is leuk om te horen dat zelfs in een plaats waar de problematiek dan niet zo groot is als in andere delen, dat daar goed over nagedacht wordt en dat mensen tot het idee komen een dorpsauto die we met z'n allen gebruiken op de juiste momenten. Zwaard ligt aan 2 druk bevaren kanalen. Dat maakt het dorp ook moeilijk bereikbaar. Geen brug, geen openbaar vervoer, alleen een pontje in de zomer. De pontbazin is bereid mensen zonder auto tegen kostprijs met haar eigen auto te vervoeren. Wordt het een concurrent? Helemaal niet. Ik juich zijn initiatief erg toe. Ik vind dat er over het algemeen veel te veel auto's op de weg zijn. Ja, ik heb er zelf ook een. Maar ja, je kunt zeker in deze kleine dorpen kun je er niet zonder. En ik zou het echt toejuichen als hier een groep mensen met 1 auto toe zou kunnen. Hoe is erop gereageerd? Ik heb een aantal telefoontjes gehad. Variërend van, nou leg nou eens uit, wat wil je nou precies en laat ons eens wat weten als het wat wordt. Dus zeg maar de kat uit de boom kijken. Tot een 3-tal reacties van, hey, hartstikke goed idee. En wanneer komen we bij elkaar en hoe sneller het geregeld is, hoe beter. Wij komen in de 3e of 4e week van januari komen we bij elkaar
om het plan verder te bespreken. En dan met name ook kijken van wat verwacht iedereen ervan. En ook van ja, wat zijn alle zaken die je met elkaar moet regelen. Wat het vraagt is ook een goede logistiek. Het moet natuurlijk niet zo zijn dat als je afgesproken hebt de auto om 2 uur in te leveren, dat je pas om 3 uur komt. Want de volgende had hem al 2:15 nodig. Het vraagt dus ook om een saamhorigheid, om goed sociaal gedrag met elkaar. Het vraagt om een goede organisatie. De dingen moeten goed opgezet worden als verzekering, hulpverlening, wegenbelasting moet betaald worden. Het vraagt wat, maar zeker in een dorpsgemeenschap, denk ik, moet dat mogelijk zijn om met elkaar zoiets te organiseren. We vinden het een geweldig initiatief van deze meneer Van der Veen. Maar wij denken niet dat we daar als dorpsbelang in participeren kunnen. U kunt het niet betalen? Wij kunnen het niet betalen. Onze vereniging bestaat uit leden die per jaar 15 gulden contributie betalen. Nou, dan kunt u wel nagaan dat we daar geen auto van kunnen aanschaffen. En dat is ook echt niet de bedoeling. Als de auto door een klein groepje mensen intensief wordt gebruikt, dan kun je misschien met een 5 tot 10 mensen volstaan. Is het individuele gebruik wat minder, dan heb je er misschien 20 tot 30 nodig. Als de plannen doorgaan, dan hoop ik dat eind eerste kwartaal, begin tweede kwartaal, dat de auto er is. Zou u eraan meedoen? Beetje moeilijke vraag. In mijn omstandigheden niet, denk ik. Ik werk hier in het dorp, dus ik heb niet zo nodig. Ik heb niet een auto nodig. Maar u heeft wel een auto. Wij hebben er samen gelukkig wel eentje. En dat is voor ons voldoende. Ik zou in principe wel mee willen doen. Ik zie er ook wel een bezwaar in. Ja, je zit een beetje onthand. Ik heb er wel over nagedacht. Ik moet er nog eens heel goed over nadenken of dat inderdaad mogelijk is. Want je bent je vrijheid een beetje kwijt, hè? Dat wel, maar ik heb altijd nog een fiets. Ja, de bekende no-ja en no-nee discussie in Zowat. Het is er helemaal net van komen. Het is er net van komen. Nee. Het is weer een mooi plan. En dan weer een man van de AWB die een mooi pak ontrokken hier. En die heel mooi voor de camera staat te praten. Dat het alweer ook rustig wichter weer. Maar het is neffens mij is het neerbeurden. Nee, ik zal je vertellen, ik in Zowat, maar overal in Friesland, er staan 2 auto's op elke oprit. Dus het is volle meer Udijt en we kennen er niet meer zonder. Is dat nou dat het hier een bier vervier dat budget had, dat niks meer budget en dat budget dan dat je wel met de auto mag? Nou, het meer vervier had natuurlijk een soort probleem in zo'n provincie. Maar als dat zo is, dat weet ik niet. Nee, oké. Maar dat weer geen oplossing in elk geval van het probleem zat het nou zelfs nog besteed dat er te volle mensen in de auto reizen moeten op het platteland. Het hier reportage uit 1996 in de serie Van Gewest tot Gewest dat er ontelbare maken had en wij zullen nog wat van Shell in het programma Gewest Friesland. Bedankt, en dan.